kijkers, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video op mijn kanaal. En ik ben hier met Martijn. Die ken je niet als goed nog van de vorige video. Maar in ieder geval, hier is hij nog een keer. Ik ken hem, hij is een vriend van mij, Martijn. Ja, nou, ja, hij heet ook Martijn. We zijn hier weer in Roblox. My Natural Disaster. Nog wat. Pretpark. Heet het wel. En dat en het zijn allemaal mapjes, zoals dit. En de poortjes zijn helemaal geglitcht. Oké. Okay. Maar, ja, het doel van het spel is gewoon... Oh, de draaimolen, die werkt ook gewoon. Wow, oké, ik ga maar niet. Oké, meteorenregen. Oké, we moeten snel wacht, naar binnen. Ik wil hier niet in, ik zweer het. Ik wil hier niet in. What the fuck, die hele toren stort al in of zo. Ik vind, ja, dat huisje. In de tijd, nee, het ruimte kun je niet. Maar dit is, er komen allemaal rampen. Zoals een aardbeving, een tornado en zo. En nu dus meteorietenregen. Dan moet je gewoon je ergens schuil houden en hopen dat je het overleeft. En that's it. That's the point of the game. Al best wel simpel. Nou, het is als de ene keer super makkelijk overwint iedereen het. En de andere keer echt gewoon één gozer overwint of gewoon niet. Gaat eigenlijk nog wat gebeuren? Oh, ik zie een meteoriet vallen. Oh mijn god, ik wil lang zien. Wow. Wow. Waar? Is het kerstmis? Is dat het? Oh, oké. Okay. Oh shit, er valt een. Meteorieten waren er niet rond, zo. Ze zijn toch rond? Oh, wow. Ik nou, bedoel, ja, perfect een... rond, of wat die dingen ook zijn. Oh shit, er begint echt een heleboel te komen. Wow. Zijn gewoon lekker dus rond het afdakje. Ik voel me echt alsof we in een pretpark staan. Ik wil nog steeds op de stoelen draaimolen. Ik voel me echt alsof dit zo'n ik zie op een paardje. Ja, ik ook. Ja, make-up. Paardje. What the? Ik werd weggegooid van de... Ik stapte op de draaimolen, ik werd weggelanceerd en ik ging dood. Oké, ik ga er vanaf, de draaimolen is een beetje laggy. Oh, heb je gewonnen? Ik leef nog. En jij staat niet tussen de survivors. Ja, ik was net dood gaan ervoor. En een dingetje is, je krijgt val damage. Je staat op de toren, je springt eraf, ben je dood. Dus ik werd gelanceerd en daardoor ging ik dood, omdat ik dus keihard ergens tegenaan knalde. Ik ben benieuwd, maar ik vind het ook leuk van een map dat er ook wat gebeurt. Zoals een draaimol die draait. Fort Indestructible. Wat? Ik ben blij met deze naam. Fort Indestructible. Een fort dat indestructible is. Ik wil in een tank. Kan ik in een tank? Mag ik in een tank? Hallo, waar zijn jullie? Nooit! Je kan in een tank. Nooit! Je kan in een tank rijden! Ik ging in een tank zitten, ik denk ik zit schuil en ik kan erin rijden. Of nee, oh wauw, de gozer voor me rijdt erin. Ik wil in die tank. Nee, gaat er weer iemand in. Ik dacht dat ik erin reed. Ja, daar kan ik nog in. Maar ik zit überhaupt niet in dat ding. Wat? In dat ding wat je doet. Ik kijk wel van boven. Ik ben uit deze soort toren gevallen. En dan, terwijl jullie dat daarin gingen. Oh mijn god, je kan gewoon in de tank rijden. Ik rijd nu in een tank. En een helikopter, maar dit fort is indestructible, dus beter is het, oké, okay, fire! Vuur? Ja, wat dacht jij dan? What the fuck, maar dat... Oh, wat, die tank in de fik! Ik rijd naar buiten, naar de vrijheid! Freedom! Nou, deze tank is veilig, waar ben jij nu eigenlijk? Weet je wel, ik sta nog in die ronde toren. De ronde... Ik kijk hier nu van zit beneden je boven toe. In de toren? Ja, van die witte ronde toren waar je wacht op een nieuwe ramp. Oh, je bent helemaal niet meegetp'd. Nee. Dat is zo raar, hoe kan dat? Op het moment dat jullie daarheen gingen, dan ben ik uit de toren gevallen. Oh, dat is heel irritant. Dus... Ik vind het best wel lullig. Ja. Oké, ik rij in het tank, ik sta buiten. Ja, Fort Indestructible, ja tuurlijk. Ja, alles het brandt gewoon makkelijk af als een luciferhoutje. Mensen in die toren, het vond me mee dat ik toen niet inzoet. Ik had echt verwacht dat één zo'n poot ook zo zwart wordt. Dat die dan... Oh, wauw, hij gaat... Nooit! De toren! Kijk, alle mensen dood vanaf. Ah, die persoon valt. Nou, dat zijn heel veel lijkjes op de grond. Mijn tank rijdt nog, met geglitchte wielen. Yay! Yay! Woehoe! Yay! Ook mijn tekst in de fik. Oh shit. Rekt. Oh shit. Ik win! Mhm. Aha, I'm the boss. Like a boss. Ik vind het gemeen dat ik er niet op sta. Ja. Je hebt het overleefd. Ja, technisch gezien. Je stond hartstikke veilig.
Dus ik ben blij. Ik heb niet eens moeite hoeven te doen. Ja, word ik nou terug TP'd? Wow. Onder de toren sprang, oh. Dat was zo flauw. Ik stond op de kijk nee, op. Nee, nee, mag ik nu niet meedoen? Oh, nog net misschien wel. Rek, rek, rek. Oh, gelukkig, ik dacht dat ik... Oké, okay. Dit is een mooie toren. Ach, niet. Ik weet niet wat er gaat gebeuren, dus ik wacht al voor de deur. Ja, daarom, maar misschien komt er zo... Waar ben je, Martijn? Wat? Waar ben je? Achter je. Oh, daar. Hier. First person, wow. Wow. Wow, een zon. Wow, is dat van Teletubbies? Wow. Oh, maar rond Teletubbies. Copyright claims, dat is de zon van Teletubbies, want hij is rond. De baby is alleen even weg, maar... Copyright claims, Teletubbies. Oh, wacht, hij zit in een video. Oh nee, copyright claims. Ah! Wat? Rap in pest... Bla. Ik wou zeggen, riep in pesteroni... pepperoni? Wacht, stop. Stop. Blijf stilstaan. Bring me mee, downtown. Oké, okay, wat aard... Baby, ik... Ik glij gewoon. Oh, is het... Oh, dit is aardbeving. Okay. Ik kan me niet voorstellen dat je gewoon over de grond glijdt dan. Ik ga op deze persoon staan. Nee, ik wil... Kom op de persoon staan. Dit is een steen of zo. Ik wil ook op die vage lege man staan. Nee, au. Ga op mij staan dan weer. Ja, hey, ik word hier weg doet. Ik word hier weggedingest, hè. Au. Ja, deze persoon... Ik snap het. Wat ben je aan het doen? Ik ga er helemaal op. Maar ik, deze kom. Persoon, dit mannetje staat... Nee, ik werd er afgegooid. Nee. Nee. Yes. Au, nee. Sta niet op mijn schouder. Het doet pijn. Ik sta weer op jou. Maar deze... Wow, kijk die toren. Deze persoon staat bij ieder level. Volgens mij is dit gewoon het best kans op overleven bij, bij dit. Ik denk dat we dit gaan overleven. We staan gewoon hartstikke vuil. Wow. Uh-oh. What the fuck? Ik wil dit. Ik wil niet dat. What the fuck? Je kunt hier rond sterven. What help. The fuck? Mama. Zag je dat? Ik werd gewoon, ik werd geraakt door een paneel en ik werd de zee ingegooid. Misschien kan ik dit met, als ik wat edit of zo, kan je zien in slow motion hoe ik door een paneel, door een plaat werd geraakt en van dat mannetje werd afgegooid. Sowieso. Dan zie je het nu in slow motion. Hoop ik, want misschien lukt het niet, maar... En dan moet je er zo'n zielig muziekje bij doen. In zwart-wit. Dit is echt extreem makkelijk. Woehoe! Oh. Jij wint, maar ik niet. Vier survivors! Woe. Vier personen winnen. En ik had... Ik kon... Jullie zijn volgens mij die goos die op die mannetje stonden. Waarschijnlijk wel. Maar wie die vage... Wow, kijk... Hele rode ding. Kijk, wow, what the fuck hebben deze goos hier? Oh, wat? Wat? Wat, wat? Had een raar mutsie. Gewoon, die man die staat overal. Is dit... Dit die Class of Us? Deze lijkt echt op die Sky Tower niet van net. Van gewoon... de toren afvallen, sowieso niet. Oké, okay, ik blijf gewoon niet. Oh, wat? Ik weet niet wat er gaat gebeuren. Ik dus zie ik donkere wolken aankomen. Aan. Ik denk dat regen, meteorietregen, overstroming. Wie zal zien? Gus zien er echt raar uit. Ze zijn helemaal geüpdate. Begint te waaien. Ah, gewoon een normale dag op kantoor. Dus niet. Nou, nu nog wel. Dit is gewoon Nederlands weer. Donkere wolken, wind, regen. Typisch Nederlands. Ja. Ik voel me helemaal thuis hier. Joehoe, joehoe, joehoe. Hier klimmen mensen helemaal naar het dak. Ik weet niet of dat... Wow. Was, rechtsboven kan je mijn helft zien. Ik ben een piepklein stukje kwijt. Tornado! Het hoofdgebouw wordt opgeslokt door een tornado. Oh, crap. Nee. Kom nu naar buiten. Dat is je enige kans op overleving. Ik moet buiten zien te rennen. Ik zie je er binnen staan. Oh nee, oh nee, sowieso niet. Hier, kom bij dit raam. Oh, werd je opgezogen? Nee! Verdomme, werd jij nou opgezogen? Nope. Oh niet, ik dacht dat dat gebeurde. Ik werd weer door een stuk van een gebouw werd ik gewoon weggeslagen. Weer in het water gegooid. Het zit me echt niet mee. Wow, joh. Kijk niet, ben je... Nee, je leeft nog toch? Ja, sowieso. Nou... Dat gebouw, dat is gewoon die tornado. Dit ziet er echt best cool uit, moet ik zeggen. Gewoon dat gebouw, ja. dat draait, ja. Indrukwekkend. En dan zijn we bij het volgende gebouwtje. Het is school. Maandagochtend, weer naar school. Zeg. Naar het kluisje, mijn pasje,
Ploep! En mijn boeken. Nou, ik ga maar naar mijn les hoor, ja. Oh, ik ben de trap op. Zo, nou, wat hebben we? Oh, volgens mij, oh, wat? Het is al 1:15 op deze klok. Wauw, we zijn al uit. Jij bent bijna dood. Je gezondheid, je health, dat is bijna op. Fire? Oh shit. Nee, dit is een map. Dit is vast een oefening van de school. Wow, dit staat ineens staat hij een random tonnetje in de fik. Hoe dit kan is een ik brandoefening, ik snap het al. Dit is een brandoefening. Ah. Oh ja, hallo. Ik ben buiten. Dit is roleplay. Meester Gust, ik heb een vraagje. Ja, kijk, op bladzijde 4 van het boek staat een vlammetje. En wat betekent dat? Nou, dat betekent dat school brandt. Ah. Wat de? Ik loop een lokaaltje uit, ik zie de halfschool helemaal zwart en het brandt af. Fok, snel de trap af, snel de trap af. Ik zie hier eigenlijk helemaal niks gebeuren. Snel, ik ben gedamaged. Waar sta, jij staat vooraan, hè? Kijk, de achterkant van de school is helemaal zwart. En dat, oh, wow. Daar. Ik maar ga dit weg. Is makkelijk, want dit glas gaat volgens mij niet branden of zo. Dit is gewoon easy peasy. En dan ga je gewoon in die modder staan of zo. ik zit verstopt. Kom eens naar de, als je bij de voorkant van de school zat, ga eens naar de linkerkant van de school. Loop daar eens heen. Ik heb de beste verstopplek ooit. Waar ben je? Ja. Loop door. Zo voor het zwarte paneel. Ik ben benieuwd of je mij ziet. Hier ben ik. Hoe kom je in dat bosje? Ik ben een struikrover. Oké, uit weg. Nee, we zijn struikrovers. Oh, we hebben het overleefd. Woe, we hebben de overwinning geroofd. Ah. Oh, de hele school is... Oh, er stort een paaltje in. Oh. Eén stukje school heeft overleefd, dat kleine hoekje. Woe, geen school meer. Jee. Woehoe. Wat is die machine daar eigenlijk? Oh, weer een gebouw? Doddy. Ik ga naar de dak. Ik wil de pretpark. Toe. Ja, pretpark is leuk. Dit is gewoon werk. Dit is de toekomst. De school is afgebrand. We hebben nooit school gehad. En nu moeten we naar kantoor. Oh, oeh. Nee. Wat we doen? Weten niet wat we moeten doen. Ja. Ik denk dat we gewoon naar zijn het dak moeten. Dom voor. Roof party. Kom naar het dak voor een roof party. Hoort het bij deze map dat de donkere wolken komen en dat het gaat waaien? Hoort dat gewoon bij deze map of zo? Ik sta op het dak, roof party. Als er een stroom komt, sta ik veilig. Als er een regen of zo komt. Naar beneden, mist, oké. Oh, het sneeuwt, sneeuwstorm. Wat moet ik hiermee doen? Oh, je naar binnen en warmte. Nee, mensen gaan de kant. Oh, het sneeuwt, wat? Ik snap niet helemaal wat we moeten doen. Dit is. Sneeuw, zoek warmte en een kelder. Oh, ik werd geduwd en pijn gedaan. Auw! En is hier geen kelder? Oké, ik zit hier waar het niet sneeuwt in mijn scherm. Dus dit zal wel goed zijn, hoop ik. Oh, wat is dit schat voor een hoofd, hè? Ik ben gewoon bij de dood, hè. Auw! Ik sta hier en ik denk dat ik... Krijg ik nou damage of niet? Oké, ik heb je alleen gelaten. Oké, dank je. Ik sta hier gewoon. Krijg ik nog dingetje kring? Ik sta hier en het wordt helemaal wit in mijn scherm en dan weer minder. Ik sta hier met een roofdier in een sneeuwstorm. De wonderlijke wereld van Crownfish 02. Ik denk dat ik dit ga overleven ofzo, want er gebeurt helemaal niks. Holy shit! What the fuck was dat? What? Ik werd gewoon uit het raam. Ik sprong in het raam en zoom, werd gewoon weggeschoten eruit. Wieo, dat hoofdgebouw kan je niet zien door de mist. Spreekt iedereen naar beneden? Ja, we gaan. Verdorie, nu sta ik één keer niet op de lijst. Ja, maar ik ook niet. Ah, nee! Ik wil jou eraf duwen, maar door die tekst in mijn scherm liep ik zelf vanaf. In ieder geval. Kijk, kan ik deze gast eraf duwen?
Nou, ik kan niet duwen of zo, dat is jammer. Maar in ieder geval wil ik jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Hopelijk vonden jullie leuk. En ik wil Martijn bedanken voor het meedoen in deze video. En doe een blauw duimpje omhoog. Abonneer mijn kanaal, zoals gewoonlijk. En ik zie jullie bij mijn volgende video. Later! Doei!